Zit het erin? Het is wel heel gedoe hoor, om dit passend te maken. Want ik heb ook nog allemaal stoelen. Jemig, ik heb zo'n enorme auto mee om te gelukken. Maar hij zit vol hoor. En niet alles zit erin, hè jongens. Nee, het is niet gelukt. Sorry. Ja, dit is nog één en dan nog drie. Een mooie nepbloem hier. Dus ik ga even een mooi bosje samenstellen. Kijk, ik heb dat gedaan zoals ik dat thuis ook altijd doe. Ik weet niet of je het kan zien. Met losse bloemen. En dan met een paar takken ertussen. Kun je het zien met al die bloemen erachter? Een of andere toko in Gouda. Met alleen maar kasten. Ik ging even kasten kijken. Moest ik heen van mijn zus voor Frankrijk. Dan moet je kijken hoeveel kasten. Godsnaam. Kom ik hier? Ga ik hier wat in vinden? Gaat weer niet passen. Terwijl we het uit hebben gemeten. En zo gaan we dan straks rijden. Vandaag is de levering naar Frankrijk. Joehoe! Ja, dat was hem! Oh, mooi! Hij kan dicht. Kijk jongens, dat hele gevaarte zit vol, ook aan de voorkant. Daar gaan we! Daar gaan we! We gaan naar Frankrijk. Nou, ik heb er wel een klein beetje een hard hoofd in. Want die aannemer die is super gestrest. Die is heel bekkerig elke keer in de telefoon. En die zegt dat we morgen nog niks kunnen doen. Want hij kent de gesuste Zwink nog niet. En wij gaan gewoon, aan de slag. Of hij het leuk vindt of niet. Maar wij gaan gewoon bezig. We hebben tot en met zondagavond. En het moet gewoon af. Vertraging. Het is inmiddels 9 uur. En we gaan vliegen om 10 uur. Ik ben zo onwijs gaar. En mijn zus is ook hartstikke gaar. We hebben gewoon heel hard gewerkt de afgelopen tijd. En we moeten natuurlijk nog aan de slag. Dus ja, we zijn er niet hoor, voor middernacht. Oh, joehoe! Dan lopen we hoor. We hebben nu een boulangerie gevonden. En dan gaan we even een koffie hebben en een croissant. Kijk. Worden we toch wel blij van, hè? Ervan. Mooi hè? Zo mooi. Goed, prachtig. Het is echt heel mooi. Lukt het mee aan Wink? Ja hoor. Een openbare verkoop. We zijn alles aan het uitpakken. Even vertellen. Dat is best wel een beetje pittig. Jongen, zware spullen allemaal. En het is hier nog echt een bouwval. Dus alles wat we nodig hebben zit natuurlijk net achterin. Maar goed, we hebben een mannetje dat helpt. Voor de rest is het gewoon even lopen. Een beetje gevoel dat ik in zo'n woonprogramma zit. Ken je dat? Die zijn ze ook altijd aan het uitpakken. Terwijl het nog een bouwterrein is. Nou, dat hebben we hier nu eigenlijk ook. Nu gaan we even lunchen. Volgens mij denk je dat we honger hebben. Jemig. Kijk, allemaal groentjes. Holy, groentjes. Ja, lekker hoor. This is Guillaume, my little help. Can you say hello? Hello. Hello. Wat een schatje, hè? Je helpt heel goed. You're a big help, hè? You're a good help. Moi, je vais bien. Oui? Oui. Let's eat cake. Manger, gâteau? Oui, je Oké, we gaan taart eten. Heb je een mannetje gevonden? C'est très difficile. Très difficile? Oui. Hier heeft er toch iemand beter bij. Het is inmiddels 6:58. En ook dit doen wij. Monteren. Alles uitpakken. Bedden hebben we al in elkaar gezet. Het is nu 8:00 en we zitten op het terras. En we zijn wel heel erg moe. We hebben echt wel zwaar werk gedaan. Dus in die truck gezeten en allemaal dingen uitgepakt. Met grote spullen slepen. Dus ja, we dachten we kunnen niet veel doen. Maar we kunnen toch wel heel veel doen. Het wordt wel echt heel mooi hoor. Ik baal wel een beetje dat ik het niet af kan maken dit weekend. Dus binnenkort misschien toch weer even terug. We zijn in de Gilles. Dat is hier ook echt enorm. En die gaan we even ons ontbijt halen. En we hebben heerlijk geslapen vannacht. Ik pak nu ook gewoon 8:00 hoor. Thuis is het 5:00, 6:00. Hier is het gewoon lekker 8:00. Het halen en drinken en zo.
Want gisteren wilden we door, maar we hadden gewoon helemaal niets te drinken. Dus dat is niet handig. Dus we gaan even van alles meenemen dat we weer aan het werk kunnen. Zeker. Onze lieve vriendin Lippy, die woont hier. Toch even lekker eten. Even tussen het werk door, hè? Daarna gaan we weer aan de bar. Die vrienden hebben we uitgekozen. Aan de bar. Goed gedaan, hè? Kijk nou. Met z'n vier hebben we behangen. Nou, wow. Het zit er wel strak op. De vlog mee aan Wink. Oh, lekker verrot hoofd, hè? Jezus, dat licht valt toch niet echt daar. Nou, het lijkt alleen maar of we aan het lunchen zijn. Maar geloof me, we hebben ook echt divers hard gewerkt, hoor. We zijn net pas terug in het hotel. Het wordt wel mooi, hè? Maar we krijgen het niet af. Nou, jammer. We hebben opstart. Oh, dat is lekker schudden. Beetje opstartprobleempjes vanochtend. Mijn zus is moe. Mijn lijf is ook heel moe. Beetje moe. Het is dus de laatste dag en we gaan er nog even tegenaan met wat we kunnen doen. We zijn een mandala aan het maken. Dit is een mandala, is een beetje krom. Het is niet zo eenvoudig. Eerst al die troep verschuiven. Maar alle bouwvakkers zijn weg, dat scheelt. Hoe gaat het? Het is een beetje zenuwslopend dit. We moeten het. Ik maak het nu met verf, met goudverf. Dit is een mandala. En er wordt een schabloon op de muur. Maar het had eigenlijk saus moeten zijn. Daar hebben we niet echt goed naar gekeken. Je ziet hier, die zit er een beetje los. Dus dat moet je dan zo overheen. Dus ik hoop dat je dat straks niet terugziet. Dat blijft dan niet helemaal, helemaal netjes. Eén, die zit er nu op. Jeetje, dat was echt wel spannend hoor. Al die losse dingetjes. Die zit erop. Zo benieuwd. Ben je tevreden? Even de trots op de foto. Nou, hij is wel mooi, hè? Heel mooi. Dit is nu de woonkamer. Dat wordt de keuken. Daarachter zit nog een kamer. De slaapkamer boven. We hebben alles geordend. Alle spullen die later naar beneden moeten, die gaan daar naartoe. Het is het uitzicht van een van de kamers. En hier zie je dan het andere kamertje. Dit is de bovenste verdieping. De kastjes die naar boven moeten. De tafel staat al wel. Zo, het zit erop, jongens. Hè? Ja. Zusters Wink zijn klaar. Een bek af. Wat vond je ervan? En ik vond het heel leuk. Maar wel heel vermoeiend. Maar ik ben wel trots op onszelf. Ja. Ja. We proeven hier een beetje Franse cultuur. Het is wel gezellig hoor. Lekker eten. En er wordt helemaal gezellig gezongen. Gezellig en weer.